Hallo en welkom bij de spelletleg van Afterus. Het is eindelijk gebeurd, de mensheid is vergaan, maar geen vrees, onze neven, de apen, die zullen alles overnemen, gebruik maken van onze technologie die achtergebleven is en hun apenstammen uitbreiden. Eerst en vooral moeten we het spelersbord in het midden van de tafel leggen en de verschillende apenkaarten hierop leggen. Ik heb hier twee voorbeelden. Dit zijn de chimpansees. Deze zijn van level 1 en van level 2, zoals je kan zien. En die afbeelding die stemt ook overeen met degene die op het bord staat. We gaan deze omdraaien, dus deze komen gedekt op het spelerbord. We schudden deze en die komen dan zo hier te liggen. Ik wil alvast ook de aandacht vestigen op het spelersbord, dat er hier verschillende iconen zijn. Dus we hebben onze verschillende soorten apen. Dan hebben we hier wat we kunnen krijgen, grondstoffen, energie, woedepunten en een actie herhalen. Het type aap, wat hier zal komen liggen, en de soort grondstof die hier zal nodig zijn om een aap naar jouw stam te trekken. Dit zijn de bloemen, dit zijn de vruchten en dit is graan. Ziezo, alle kaarten liggen nu op hun plek. Wat moeten we dan nog doen? De verschillende grondstoffen van elkaar splitsen en bereikbaar stellen voor iedereen. Wij hebben ook een aantal voorwerptegels, dat zijn deze tegels. Die gaan we schudden. Ziezo. En daar worden er willekeurig 3 uitgenomen. De andere 4 die gaan terug in de doos. Deze worden dan opengelegd en deze leggen we naast het bord. Ziezo. Voor een eerste spel wordt aangeraden om gebruik te maken van de ghettoblazer, de computer en de bromfiets. Daarna kiezen alle spelers een spelerskleur en ik heb gekozen voor de blauwe kleur, want ik heb hier al mijn spelersbord. Ik heb ook mijn 4 actiefiches, die hier komen te liggen. Ik heb ook mijn 2 markers en 1 marker leg ik hier op het woedespoor en de andere marker die leg ik hier op het scorespoor. Ik wil er toch even de aandacht op vestigen dat de artwork van deze verschillende spelersborden vrij mooi is en allemaal verschillend. Het is een symmetrisch spelletje, dus qua acties en dergelijke blijft het hetzelfde, maar de artwork is wel steeds verschillend. Dan neemt elke speler zijn player aid. Zoals je ziet kan men met 6 spelen, dus 6 in totaal. En ik neem uiteraard de blauwe. En dan nemen we onze 8 startkaarten. Dat zijn de kaarten met de tamarins op. Zoals je ziet van de blauwe kleur, om even te vergelijken met de andere kleuren. Dus dit is dan van de roze speler, van de rode speler, de paarse speler enzovoort. Dus het enige wat eigenlijk verschilt is deze kleur. De startkaarten die gaan we schudden. En elke speler mag eigenlijk tegelijkertijd spelen. We trekken 4 kaarten. 1, 2, 3, 4. En dan is het al tijd voor de eerste fase, namelijk het samenstellen van de apenraad. Iedere speler legt gewoonweg de kaarten voor zich open. En dan wordt er eigenlijk gepuzzeld en worden er kaders gevormd. Bij een volledige kader mogen we de grondstof nemen of mogen we het effect ervan toepassen. Dus we doen dit zo goed mogelijk. Iets in die trend bijvoorbeeld. Ik ben nog even aan het kijken of het niet ergens beter kan. Misschien als ik deze nog zou verwisselen. Ziezo. En dan gaan we kijken waar er afgewerkte kaders zijn. Zoals je ziet op mijn eerste kaart zijn er 2 afgewerkte kaders. Hier heb ik dan 1 aan elkaar, maar deze kader is niet afgewerkt. Dus die gaat ook niet tellen. Dus als we moeten overlopen, dan is het van
boven naar beneden en van links naar rechts. Dus van deze krijg ik 1 energie. Van deze kader krijg ik een bloem en een graan, dacht ik. Dan krijg ik hier 2 vruchten. Hier opnieuw een graan en een bloem. En nog een vrucht. De bovenste rij zorgt ervoor dat je steeds grondstoffen krijgt. Zoals je ziet heb ik 3 vruchten en ik heb hier een apart veldje en daarop staat maal 3. Ik kan die ene vrucht hierop leggen en de andere 2 weer wegdoen en op die manier blijft mijn bord een beetje ordelijker erbij. En dan kan ik beginnen met het omzetten van mijn grondstoffen. Ik moet zeggen dat de kaders of de acties die erop staan, dat die optioneel zijn, dus je hoeft ze niet te doen. Als we hier naar kijken, zien we dat ik 1 vrucht kan opgeven om 1 overwinningspunt te krijgen. Ik ga dit nu even niet doen. Dit is geen volledige kader, dus ik kan het effect sowieso niet uitvoeren. 2 vruchten voor een overwinningspunt. 2 granen voor een overwinningspunt. Dat ga ik wel doen. Ziezo. Dan verplaats ik ook mijn marker even ver, dus 1 overwinningspunt. En hier een kader die niet afgewerkt is. Hier ook een kader die niet afgewerkt is. Hier ook en hier ook. Dus dat is alles van onze apenraad. Bij het samenstellen van deze apenraad zie je soms zo van die pijltjes. Als ik het linkse vervul, dan krijg ik het rechtse. Soms staat hier ook een gewoon streepje. Dan is die voorwaarde automatisch vervuld. Dus dan moet je geen grondstoffen inleveren. Soms ga je een verschillend van-teken zien. En dat wil zeggen 3 verschillende apen. En soms ga je een schuine streep zien en een handje. Dat handje dat wijst op de tamarins. En in het begin zullen die veelal in onze apenraad zitten. Dat wil zeggen dat je iets krijgt per tamarin in je apenraad. En dan gaan we over naar de tweede fase. In de tweede fase gaan we nieuwe apen lokken naar onze stam. Hoe doen we dat? Wel, we gaan die grondstoffen moeten inleveren. Ik wil er hierop op wijzen. Deze stapel richt zich vooral op de overwinningspunten. Deze stapel richt zich op het verkrijgen van energie. Deze stapel, de gorillas, die zullen zich meer concentreren op de woedepunten en chimpansees die zullen andere nadoen. En dit symbool betekent dat er een van de volledig gevulde kaders nog eens mag herhaald worden. Ik heb in dit geval 3 vruchten, dus ik kan ervoor kiezen om ofwel een orang-oetang of een chimpansee van level 1 naar mijn gemeenschap te trekken. Maar alvorens die kaart te nemen, moet ik een van mijn actiefiches spelen. Dus we gaan die in het geheim bekijken. We leggen deze gedekt. En wanneer iedereen klaar is, dan draaien we deze om. En ja, wonder boven wonder, het zijn onze chimpanseevrienden. De bovenste grondstof of de bovenste actie, die krijgen we. Dus ik krijg 2 energie. Dus ik ga gewoon van die 1 energie er 3 maken. Wat wiskundig uiteraard klopt. En dan mag ik een orang-oetang naar mijn gemeenschap lokken. Let wel op, het kan zijn dat je soms niet genoeg grondstoffen hebt om die actie uit te voeren. Dus je hoeft niet per se een aap naar je gemeenschap te lokken, maar je kan dat wel meestal doen. Dus het bovenste kunnen we sowieso doen, want we krijgen grondstoffen. En het onderste, dus de aap lokken, dat hoeft niet per se. Maar toch ga ik hem lokken. Ziezo. En dan krijg ik een orang-oetang van level 1. Wat kunnen we in deze fase nog doen? Wel, als een van mijn tegenspelers, dus de paarse, bijvoorbeeld deze actie uitvoert, dus dat is 2 overwinningspunten krijgen en een van de mandrilkaarten eventueel nemen, dan kan ik ook de bovenste actie kopiëren met 2 willekeurige grondstoffen. Dus ik kan mijn 2 bloemen opgeven om hier op het scorebord 2 verder te gaan. Dat was onze paarse speler. Na het lokken van onze aap gaan we onze actiefiches weer bij elkaar doen. Deze kaarten die de apenraad vormen, die worden open als een aflegstapel gelegd. En dan is het weer opnieuw tijd om de
apenraad samen te roepen. Dus dan gaan we weer over naar fase 1. Dus we trekken weer 4 kaarten. We leggen deze en wow, er is een orang-oetang bij. Dat hadden we niet zien aankomen. En dan gaan we weer zo goed mogelijk onze kaders proberen samen te stellen. Bijvoorbeeld op die manier. Ik wil wel 2 graantjes. En dan gaat het gewoonweg weer verder. Het spel eindigt wanneer er een speler 80 punten behaalt. Als meerdere spelers tegelijkertijd meer dan 80 punten behalen, dan wint uiteraard de speler met de hoogste waarde. Als het dan nog gelijkstand is, dan wint de speler die de meeste tamarins in zijn apparaat heeft liggen. Toch zijn er enkele aspecten van het spel die ik nu nog niet besproken heb, namelijk die 3 voorwerpen hier. Ik zal ze er even bij nemen. Elke speler mag maximaal 1 keer per ronde 1 voorwerp gebruiken. Dus wij hebben hier de computer, de gsm en de mini-koelkast. En alles wat er gebeurt staat op de achterzijde van het regelboek beschreven. Dus de energiekost, in dit geval 5 energie. Dat zal je bijvoorbeeld 5 overwinningspunten opleveren. Als je de telefoon gebruikt, dan zal je 2 of 3 energie moeten afgeven om een level 1 of 2 kaart te geven die vervangen wordt door een andere level 1 of 2 kaart. En hier zal je 4 grondstoffen mogen ruilen voor 4 andere grondstoffen. Er zijn er 7 in totaal, dus elk spel is wel een beetje anders, want je moet er altijd willekeurig 3 trekken. Een ander aspect waar ik het nog niet over heb gehad, dat zijn de woedepunten. En als je gaat investeren in onze vriend de gorilla, dan zal je wel al vrij snel woedepunten krijgen. Het staat hier ook afgebeeld. Je kan ten alle tijde 1 kaart van de apenraad verwijderen als je hiervoor 4 woedepunten afgeeft. Dit is natuurlijk het deckbuilding-principe, want een deck build je niet alleen met de kaarten die je hier kan krijgen, maar dat ga je ook beelden door kaarten effectief te verwijderen. Dus je geeft 4 woedepunten af en dan krijg je nog de resource die rechtsboven afgebeeld staat. Soms is dat energie, soms is dat graan, bloemen of vruchten, maar soms zijn dit ook overwinningspunten. En hoe steviger de kaart, hoe meer dat je erin geïnvesteerd hebt, hoe groter de woedebonus eigenlijk die je dan kan krijgen. Let wel op, je mag dit doen op eender welk moment tijdens de apenraad, maar natuurlijk is het aangeraden om dat te doen bij de afhandeling, want als je bijvoorbeeld deze kaart zou wegdoen, dan is die niet meer volledig en zullen er meerdere kaders niet meer volledig zijn en zal je gewoonweg minder grondstoffen krijgen of minder uitvoeringen kunnen doen, omzettingen kunnen uitvoeren. Ziezo, dit is de speluitleg van het spelletje Afters. Als je deze soort content graag ziet, vergeet dan niet om deze video te liken of om je te abonneren op ons kanaal. Bedankt om te kijken.